Welkom bij RTV Scheldemond, aflevering 12. In mijn eentje op pad. Hier zijn we beland in Aardenburg. Dag Adrie. Dag Jan. Van harte welkom. Adrie de Kraker, samen met mijn eentje op pad. De cursus was het ook weer landschap en? Landschap en bewoning van Zeeuws-Vlaanderen. Ja, die heb ik intensief gevolgd. En we gaan de eerste twee avonden even toelichten. Dus vandaar dat we op pad zijn. We zijn hier in Aardenburg en kunt u al iets vertellen? Nou, Aardenburg is een heel interessant stukje landschap. Niet alleen de stad op zich, maar ook het landschap eromheen. En vooral de plaats waarop wij staan hier, dat is een heel oud natuurlijk landschap. Oh, vertel. Ja, dit landschap dat is meer dan 12.000 tot 14.000 jaar oud, want dat is gevormd in het Pleistoceen. Voor de kijkers thuis, het Pleistoceen dat is een periode die ongeveer zo'n 12.000 jaar, 10.000 jaar voor nu is opgehouden. En dat is de periode die staat bekend door de ijstijden die toen zijn geweest. En in de laatste ijstijd was hier weinig of geen begroeiing. Dus al het losse zand en het losse materiaal dat was erg vatbaar voor de wind. Hè, zoals het nu een klein beetje waait. Die wind die nam dat op en die blies dat in langgerekte ruggen. We staan dus hier op zo'n zogenaamde Pleistocene zandrug. En deze weg ligt dus eigenlijk op die Pleistocene rug. Ja. Zullen we dan in de auto stappen en dan in mijn eentje op pad richting Aardenburg rijden? Ja, lijkt me een goed idee, Jan. Oké, nou, welkom. Ja. In mijn eentje. Adrie, hier rijden we dan over de zandrug. Ja, kijk, toen de Romeinen hier kwamen was er in feite een heel ander landschap. Een landschap waarin het getij vrij spel had, voor een deel. En een landschap waarin tegen de zandruggen zich veen aan het vormen was. En die zandruggen die staken daar toch nog flink bovenuit. Dus voor de Romeinen was dit het uiterste punt in het moeras en het getijdengebied waar je een nederzetting kon bouwen. Aardenburg was één verdedigingscentrum. Ja. En verder naar het zuiden had je ook nog Oudenburg. Nou, ik ben benieuwd. Nou Adrie, dus dit is de place to be. Dat is inderdaad de place to be, Jan. We staan hier namelijk aan een van de belangrijke poorten van het Castellum. Okay. Dat hebben ze in rastempo gebouwd. Ja. En de materialen zijn overal van elders aangevoerd uit Vlaanderen. Okay. De soldaten hebben dat uiteraard niet gebouwd, maar die zijn hebben hier hun intrek genomen. Ja. En je moet je dus voorstellen dat in de tijden dat het echt gevaarlijk was, dat hier toch wel tegen de 500 Romeinse soldaten met hun superieuren lagen, zoals dat heet. Dus toen de tijd 500 soldaten, maar er waren natuurlijk ook andere mensen actief die hun verzorgden, eten, drinken. Ja, dat is altijd zo bij een legerplaats. Er moet drinken komen, er moet eten komen, er moeten ook andere spullen komen. Dus er zijn ook een heleboel mensen die leven daarvan. Er zijn de zogenaamde handelaren, maar ook de boeren om Aardenburg heen. Ja. Dat was ook bewoond. Zo'n castellum van 500 soldaten bood toch ook werk en in ieder geval een bestaan aan vele anderen. Ja, en natuurlijk ook bescherming, hè? Nou Adrie, ik heb net mijn aanwijsstok uit mijn eentje gepakt. Die wil ik jou overhandigen, want we hebben hier een heel mooie maquette. Ja. Dat is niet mis. Niet mis, hè? Nee. Ja. Hier staan we bij een reconstructie van het kasteel, een maquette. Dat is in feite een grote rechthoek. Zoals ik daar even zei, die worden overal op dezelfde manier aangelegd. En ook ingedeeld. We hebben hier een van de hoofdwegen, van poort tot poort daar. Ja. En dan hebben we een van de dwarswegen. Ja. Dus hier zaten dan die 500 manschappen in. Ja. En die andere 500 die hun verzorgden, die zaten dan waarschijnlijk buiten de muren. Dat was het gebruik. We zien dat ook in Nijmegen. De hele grote fortificatie waar zelfs duizenden legionaires gelegerd waren van tijd tot tijd. Maar zouden nou alle kijkers weten dat zoiets in Aardenburg gestaan heeft? Wat denk jij? Nou, de mensen hier in de buurt die weten wel. Die weten dat wel. Ook de specialisten die zijn hier ook al allemaal wel eens geweest. Maar echt bekend onder een breed publiek
Wat nou precies zo'n castellum is geweest, wat erin omging, wie daar woonde, wat voor gebouw daarin heeft gestaan, dat is toch bij een breed publiek niet zo erg bekend. Nee, maar daar heb ik eigenlijk wel een oplossing voor. Want het schijnt dat hier ook een museum is die het daar ook over gaat. En ik denk dat we daar eens een keer naartoe gaan. Ja. Gelukkig is het niet zo ver. Nee, hè, maar toch gaan we met een eend, hoor. Oké. Op naar het museum. Kijk, hier zijn we bij het museum. Dag. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik ben Rob. Dag Rob. Goeiedag. We hebben net het castellum helemaal uitgelegd gekregen door Adrie. En ik verneem ergens toch wel, en ik vermoed ergens wel, dat jullie een aantal artefacten hebben uit die tijd. Inderdaad, ja, dat klopt. Wat stelt dit precies voor? Ja, we zien hier de steenresten liggen van wat waarschijnlijk de fundering van het tempeltje is geweest. Een bouwwerk dat de afmetingen had van 5 meter bij 5 meter. En het opmerkelijke is, althans hoogstwaarschijnlijk, dat vermoeden we, dat het gebouwd is nadat de Romeinen eigenlijk Aardenburg hebben verlaten. En het is dan nota bene gebouwd binnen de ommuring van het castellum. Door de bevolking die overbleef? Ja, hoogstwaarschijnlijk door de bevolking die daarna zijn intrek heeft genomen in het castellum. Nou Adrie, daar leefden 500 militairen in zo'n castellum. En ze hadden natuurlijk ook beschermgoden in die tijd. Kun je daar even iets van vertellen? Ja, de Romeinen die hadden een scala van goden voor een en ander. Maar het opmerkelijke van die Romeinen is hun tolerantie. Okay. Namelijk, zij stonden ook gewoon toe dat er andere goden van buiten het Romeinse Rijk werden vereerd. En hier zien we een heel mooi voorbeeld van. Dit is de godin Isis. Ja. En dat is een Griekse godin. Dat is nota bene de godin van de liefde. Je zou dat niet gelijk aflezen aan dat beeldje. Maar nee, het is wel helemaal tot in Aardenburg geraakt. Ja. En hiernaast zien we dan een typische Romeinse godin van het geluk, Fortuna. Nou Adrie, ik heb de helm al opgezet. Want ik heb net gehoord dat er onraad is. Ja, Jan, daar moeten we op af. Oké. Kijk Jan, we zijn weg. We zijn weg, hè? Ja, in mijn eentje op pad, hè? Oké. Kom Adrie. De zeerovers die liggen voor de kust. Ja, inderdaad, ja. Oh. Maar Jan, ik denk toch dat het loze alarm is, hoor. Echt waar? Ja, ik denk dat ze ons niet nodig hebben. Nee, want die zijn al lang gevlucht, hè? Ja, inderdaad, ja. Wij Romeinen zijn natuurlijk onverslaanbaar. Ja. Zullen we de wapens maar teruggeven? Ja, die zullen we maar teruggeven. Hartelijk dank, Rob. Dit is de helm. Ja, dankjewel. En de speer. En het zwaard. En het zwaard. Dankjewel. Nou, allemaal de groeten. Bedankt voor jullie komst. Ja, graag gedaan, hoor. En we hopen natuurlijk dat heel veel bezoekers hier komen, hè? Zo, Adrie, wat een dag weer, hè? We gaan weer terug op pad in mijn eentje.